Mijn vader is hier op 34-jarige leeftijd vermoord. Dat was afgelopen dinsdag 75 jaar geleden. 28 november 1942. En hoe is dat gebeurd? Mijn moeder heeft na de oorlog gehoord, althans nog in de oorlog gehoord dat hij hier wegens ontberingen overleden zou zijn. Maar op zijn overlijdensakte van de Joodse Raad staat dat hij aan hartzwakte is overleden. Maar in de annalen hier staat dat hij gefusilleerd is, dus kies maar uit. We zullen er nooit achter komen. En u, meneer? Mijn grootvader, Salomon Gobes, is hier in 1942 opgehangen. Dat is dan nu net 14 dagen geleden. En daarom zijn we hier om dat nog eens even te herdenken. Van u is ook het geval dat uw ouders ook zijn omgekomen in de oorlog, hè? Ja, mijn beide ouders zijn ook weggevoerd in de oorlog. En mijn moeder is in Auschwitz vergast. En mijn vader ergens in Oost-Europa, dat zal het huidige Polen zijn. En meer weet ik daar eigenlijk niet van. Ik was natuurlijk maar heel jong toen dit gebeurde. Dames en heren, goedemiddag. Welkom in kamp Amersfoort. Dat klinkt toch niet helemaal gepast, daarom goedemiddag. Op deze grijze zondagmiddag ga ik u toch een gitzwart verhaal vertellen. Met wel gelukkig een wit randje eraan. Het zwaarste en het vuilste werk, dat was voor de Joden. Die hebben bijvoorbeeld de schietbaan, dat was het Judencommando, die hebben zij helemaal uit moeten graven. Dat was een heuvel uit de ijstijd. Nou, en die 300 meter lange gang, de Joden hebben die uit moeten graven. Met de hand, onder enorm schrikbewind van een Nederlander. Ontbering dat kon inhouden dat je of dermate slechte omstandigheden dat je van uitputting om het leven kwam. Het kon ook zijn door het schrikbewind dat je om het leven kwam. En u heeft een verklaring van de Joodse Raad dat uw vader door hartzwakte om het leven was gekomen. Ja, maar dat hadden ze weer van de Duitse Sicherheitspolizei. Staat in die brief, die heb ik u vanochtend fotocopie van gegeven. Ja. Dus ze heeft het niet van het Rode Kruis gehoord, dus ik weet het niet. Ja. Nou, zonder dat ik het sentimenteel bedoel, maar wat is nou de plek die het dichtstbij komt bij jullie vader en grootvader? Het probleem is dat we niet precies weten hoe hij aan zijn eind is gekomen. Als hij gefusilleerd is, dan is het de schietbaan, daar waar ze omgebracht werden. Als hij gewoon door ontbering of door zwakte, hartzwakte, wat er dan in die dingen stond, ja, dan weet ik niet, dan is hij in het kamp overleden natuurlijk. En voor u? Ja, bij mij is de gedachte meer bij de appelplaats. Dat heb ik natuurlijk ook vaak gezien op foto's en op films zie je dat, hoe erg die mensen geleden hebben. En ik ben zelf militair geweest voor mijn dienstplicht. En ik weet dus een beetje hoe erg het is om lang stil te staan. Maar wij hadden goede schoenen, goede kleding. En die mensen stonden daar in zo'n streepjespak wat de gevangenen droegen. Vaak nog op blote voeten midden in de winter. En dan 24 uur achter elkaar staan. En als je omviel, dan kreeg je ontzettend hard slaag. Ik denk de meest bekende dat Titus Brandsma is. Die heeft hier een paar maanden hier gezeten voordat hij naar Dachau ging. De andere die hier in het kamp is vastgezet, maar eruit is ontvlucht, dat is Gerrit Kleinveld. Die is betrokken geweest bij de eerste overval op een distributiekantoor, dat was in Jouren. En die hier gezeten heeft is Leo Twijnstra. Leo Twijnstra was iemand uit ook Friesland. En dat was de eerste Fries die om het leven is gebracht, die gefusilleerd is. Dit was een hele lange rondleiding, zo hebben jullie hem nog niet beleefd. Jullie waren hier wel vaker. Wat vonden jullie ervan? We hebben nog nooit een rondleiding gehad hier. Wat vonden jullie ervan? Ik vond het heel informatief. Ja, voor mij is de verhalen erachter en wat de details die je dan hoort, die maken het kamp tot één geheel. Dan krijg je het hele kamp te zien. Terwijl als je hier alleen maar zo binnenkomt, zie je eigenlijk maar hele kleine stukjes. En de samenhang ontbreekt dan een beetje, maar als je zo'n rondleiding krijgt, dan zie je het grote geheel, het grote verdriet wat hier allemaal heeft plaatsgevonden. Een waardevolle ervaring? Jazeker. En een reden om zoveel mogelijk ieder jaar terug te gaan naar de herdenking op 19 april.